Zorgstudenten die dingen aanleren in een virtuele wereld. Leg het varen deken op de rugleuning van de stoel. Het is heel spelenderwijs, het is leuk en je krijgt ook direct feedback. Straks meer hierover. En verder in deze uitzending. Straat ontruimd door explosief. En de winnaars van het Topsportgala. Goedenavond. Met een VR-bril leren hoe je een bed opmaakt, hoe je goed je handen wast of hoe je ouderen kunt helpen met eten. De zorgopleiding van de HZ experimenteert ermee. Zet een stoel aan het einde van het bed. Leg het varen deken op de rugleuning van de stoel. Zo ziet het er in de echte wereld uit en dit is wat de zorgstudenten zien. Het is een nieuw ontwikkelde ADL-opleiding in een virtuele omgeving. ADL staat voor Algemene Dagelijkse Levensverrichtingen. Studenten, zorgprofessionals en mantelzorgers leren in de digitale wereld hoe zij cliënten kunnen helpen bij zaken zoals wassen, aankleden, eten en drinken, opstaan en lopen. Ik vind het een hele leuke manier om het te leren. De eerste keer is het wel even spannend, met een bril, van wat voor soort omgeving kom je dan. Maar het is heel spelenderwijs, het is leuk en je krijgt ook direct feedback. Dat geeft ook visuele instructie in wat je moet doen. En ondanks dat ik helemaal geen achtergrond heb in de zorg, was het mij toch vrij snel duidelijk in welke volgorde ik bepaalde dingen moest doen. Open de kraan en maak je handen nat. Houd je hand onder de zeepomp en druk op de pomp. De HZ is een van de deelnemers aan het Vlaams-Nederlands project Crosscare 2.0... dat betaald wordt met Europese subsidie. Er doen ook Zeeuwse bedrijven mee. Zo komen deze VR-bril en ook de bijbehorende programma's uit Zeeland. Het is een mooie en nuttige toepassing, zeggen ze op de hogeschool. Het is niet erg om fouten te maken, omdat het een gesimuleerde omgeving is. En je krijgt ook direct feedback wat wel of wat niet goed gaat. En het is uiteindelijk ook een praktische manier, want het betekent ook dat medewerkers op ieder moment eigenlijk kunnen gaan oefenen. En dat ze niet afhankelijk zijn bijvoorbeeld van bepaalde lestijden. Dus het is een mooie aanvulling op het basisonderwijs. Proficiat. De module is gedaan. Ik praat erover verder met Marieke Kerklaan, verslaggever zorg. Ja, je hebt hem zelf ook opgehad, hè? Hoe was dat? Ja, dat is echt heel grappig, want je hebt dus de combinatie van dat je dus door die bril bijvoorbeeld je handen digitaal ziet. En dus ook inderdaad digitaal die kraan open en dicht draait. En dat je dan om je heen gewoon nog de echte wereld ziet. Dus het is echt heel grappig om dat te ervaren. Ja. Nou wordt die in Vlaanderen bij de zorgopleidingen al gebruikt. Hier, ondanks de reacties, nog niet. Waarom is dat? Het komt omdat die vraag eigenlijk ook voor die zorgopleiding met die VR-bril uit Vlaanderen kwam. En daar zijn de regels en de procedures voor bepaalde zorgopleidingen weer net een beetje anders dan hier bij ons in Zeeland. Dus vandaar dat die echt specifiek daarvoor is geschreven en dus daarvoor wordt gebruikt. Maar dat is een kwestie van tijd voordat het hier ook in Zeeland gaat worden gebruikt. Ja, en verdere ontwikkelingen. Wat kunnen we nog meer verwachten met VR bijvoorbeeld? Ik denk heel veel. Wat bijvoorbeeld heel interessant is de interactie. Bijvoorbeeld de inzet van kunstmatige intelligentie. Wat je op een gegeven moment bijvoorbeeld kan krijgen is van dat je bepaalde handelingen verricht en dat dan de patiënt daadwerkelijk echt op jou kan gaan reageren in die virtuele wereld. Dus echt kan zeggen van dit vind ik niet fijn, dit voelt niet prettig. Dus die interactie. En op andere gebieden, dus op andere opleidingen op de HZ, wordt de VR-bril al gebruikt. Denk bijvoorbeeld aan gesprekstechnieken oefenen bij social work, dus bij maatschappelijk werk. Dus het wordt al ingezet. En ja, het zal altijd een combinatie blijven van en. Dus dat oefenen, dat veilig oefenen in die virtuele wereld. En natuurlijk uiteindelijk ook echt op echte patiënten en cliënten. De echte wereld, ja. Dankjewel, Marieke. Onder de 15 mensen die vandaag zijn opgepakt omdat ze via TikTok opriepen tot terreuraanslagen is een Zeeuw, een 19-jarige man uit Tolen. De groep wordt ervan verdacht propaganda voor IS te hebben verspreid. Sommige posts zijn meer dan 100.000 keer bekeken volgens het OM.
In Hoek is vanmiddag een deel van de Noordstraat afgesloten vanwege de vondst van een explosief in een woning. Die woning is ontruimd en de explosieve opruimingsdienst is opgeroepen. Uiteindelijk bleek het te gaan om een zelfgemaakt explosief. Dat is in beslag genomen. De bewoner is gearresteerd. Het onderzoek loopt nog. In de haven van Vlissingen zijn 1300 flessen lachgas onderschept. De flessen zaten in een container op weg naar Suriname. Het was een zogenoemde verzamelcontainer waarin ladingen van verschillende afzenders zitten. Zeeuwse inbreng bij het ABN AMRO tennistoernooi in Rotterdam. Daniel de Jonge heeft een wildcard gekregen voor het dubbeltoernooi. De tennisser uit Vlissingen won vorige maand zijn eerste ITF-toernooi en is flink gestegen op de wereldranglijst. De Jonge speelt samen met Pieter de Lange. Morgen komen ze voor het eerst samen in actie. Nog meer kritiek op de autoluwe plannen van de gemeente Goes. Dit keer zijn het niet de ondernemers, maar is het een groep gehandicapten die aan de bel trekt. Ze zien het aantal invalide parkeerplaatsen afnemen, waardoor ze nergens meer terecht kunnen in de binnenstad. Dat ze autoluw maken, de stad, dat is niet aan mij, dat is aan hun als dat nodig is. Maar zorg dan wel dat gehandicapten de stad in kunnen blijven komen. In dit speciale busje rijdt Martin Slingerberg van Kloetingen naar Goes voor zijn boodschappen. Tenminste, dat deed hij. Martin is slecht te been en omdat hij zijn auto steeds moeilijker kwijt kan, mijdt hij Goes. Als ik met mijn vrouw ben, dan gaan we Goes bijna niet meer in. Als je er niet kunt komen, dan houdt het toch op? Hij trekt aan de bel, omdat hij de invalide plaatsen de laatste tijd 1 voor 1 ziet verdwijnen. Dan kun je als gehandicapte nog wel een ontheffing aanvragen. Je kunt bijna nergens terecht. Dat is heel vervelend en daar maak ik me ook wel boos om. Het is nu oude schoenen weggooien voordat je nieuwe hebt. En dat snap ik niet. Het autoluwe beleid van Goes zit nog in de proefperiode. En daarom wil Martin dat de gemeente Goes maar 1 ding doet. Het opnieuw bekijken, ze zijn nu toch bezig. Gehandicapten parkeerplaatsen aanleggen. Nou ja, dan heb je het redelijk opgelost voor gehandicapten. Op 1 juli gaat het autoluwe beleid, al dan niet met een wijziging, definitief van start. 7 prijzen werden gisteravond uitgereikt op het Zeeuws Topsportgala in de Mythe in Goes. Amazone Dinja van Lieren werd voor het eerst in haar carrière uitgeroepen tot sportvrouw van het jaar. En bij de mannen ging de prijs ook voor het eerst naar kickbokser Tian de Vries. Zijn wedstrijden zijn doorgaans van korte duur. De sportman 2025 is Tian de Vries. Wat is er gebeurd onderweg hier naartoe? Luc Verheijen, coach van Tian de Vries. Jij was hier vanavond om de prijs voor sportman van het jaar 2025 in ontvangst te nemen. Vertel, waar was Tian? Tian is heel moe. Hij is ook geblesseerd op zijn neus. Maar vandaag is hij weer tot het gaatje gegaan met training. En die wilde ik gewoon rust pakken. Dus dan ga ik wel. We gaan wat meer naar voren. We komen erbij staan. Dames en heren, nog 1 keer de sportvrouw van het jaar. Hier is Dinja van Lieren. Dit is een regionale prijs. Jullie zijn eigenlijk provincie overstijgend met wat jullie bereiken in de sport. Betekent dit dan nog wel iets voor jullie, zo'n prijs? Nou, het is natuurlijk altijd heel erg leuk, überhaupt om een prijs te winnen. Maar het is ook wel leuk dat je toch nog wel in Zeeland echt ook gewaardeerd wordt, zeg maar, om wat je doet. En het is eigenlijk heel leuk om hier weer terug te zijn en het zo mee te maken en er ook bij te zijn. Dus het voelt wel heel goed, moet ik zeggen. Ik ben zelf ooit sportman geweest van de gemeente Aardenburg, maar dat kan je niet vergelijken. Wordt al sinds de jaren 80 georganiseerd. Zie je daar ook in een bepaalde ontwikkeling? Ik denk als we de laatste 4-5 jaar terugkijken, dan hebben we echt sporters van wereldniveau. Die op Olympische Spelen acteren, die op wereldniveau WK-medailles en EK-medailles halen. Ja, dat is een ontwikkeling die echt van de laatste jaren is. Sportploeg 2025 is HSV Hoek. Team, en die ga ik aan de op dit moment helaas geblesseerde aanvoerder geven. Ja, dat is uniek, dat is euforisch. Daar heb je eigenlijk bijna geen woorden voor. Dat zijn van die momenten die je misschien once in a lifetime meemaakt. En ik ben enorm trots op het team, maar ook enorm trots op mezelf. Het is een enorme erkenning. En waarom? Want normaal winnen altijd de voetballer of zoiets. Dus een keer als de kickboxers laten winnen. Dus ik vind het wel een enorme erkenning en ik denk dat Tian dat ook wel vindt. Ik ben al meerdere keren genomineerd geweest. Vorig jaar ook afgetroefd door deze mevrouw.
Het was ook wel een jaar waarin heel veel is gebeurd eigenlijk. Een heel mooi EK kunnen rijden met Hermes. Maar dat was ook meteen mijn afscheid met Hermes. Dus dat was natuurlijk wel heel dubbel eigenlijk. En ja, ook wel een beetje verdrietig eerlijk gezegd, ja. Wij zijn natuurlijk echte Zeeuwen. Dat is de Zeeuwse prijs. Ik zeg altijd Zeeland over alles. Ja, we zijn echte Zeeuwen. Ik vind het een enorme erkenning. Ja, ik blijf erbij. Top. Dit zijn ze, de sporthelden van het afgelopen jaar in Zeeland. Ja, en ik zei het al, in totaal werden 7 prijzen uitgereikt. Je vindt alle winnaars bij ons op de sportsite. Het was een grijze dag vandaag, het miezerde ook wat. De temperatuur lag rond 9 graden. Morgen wordt een regenachtige dag met vrij veel wind. Donderdag ook regen. De temperaturen liggen rond 9 graden. Vrijdag wordt een overgangsdag naar kouder weer. Want in het weekend, het carnavalsweekend, dan gaat het misschien zelfs sneeuwen. Meer daarover lees je in onze app en op de site. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.